tegenstander van vanavond, KAK Randstad Roeselare. En dames en heren, hartelijk welkom onze scheidsrechters van vanavond. En dan, met z'n allen, voor de eerste thuiswedstrijd van dit seizoen, uw applaus voor Nonneke Matthij! Beste supporters, mogen we vriendelijk verzoeken om recht te staan, want we houden de traditie op dit seizoen neer. We maken tijd voor het Limburgs volkslied. Jullie vragen onze scheidsrechters van vanavond. En dat is de eerste scheidsrechter, de heer Claude Grieser. De tweede scheidsrechter, de heer Michel Mesdag. En de lijnrechters, de heer Jos Killens. En de heer Eddie Verkens. De wedstrijdcommissaris van vanavond is de heer Jean-Claude Bacchus. Supporters in Mazeik, vol huis vandaag voor deze topper in de Eredivisie mannen. En we beginnen met de opstellingen van de teams voor vanavond.